kraan draaien. En hoe bevoelt dat? Ja, wel goed. Ja, ik wil later zelf ook worden kraanmachinist. Honderden technici van de toekomst kunnen Joert in de kunde komen met techniek. Zo'n 40 bedrijven uit de regio kwamen in Dokkum bij elkaar. Je maakt techniek tastbaar. We doen iets van 40 bedrijven mee. En die pakken gewoon uit. En die laten ook echt kijken, zien, beleven en doen. Dus die kinderen en leerlingen en studenten die komen langs. En die gaan gewoon aan de slag met dat bedrijf. Een van die bedrijven uit de regio is Jelle Bielsma. Zij doen een soort greenwork en onderhoud. En zitten te springen om nieuw personeel. Er is een collega voortgang die in dit werk hier. Nou, dat is een Jelle Lien, daar is eigenlijk nog steeds net een naai voor. Dus verlaat op mensen er altijd. Op dit moment wel. En zit er wat nijtalent tussen, Joert? Ja, er zit wel goed in tussen. Er zit ik minder tussen, maar ja, dat mag altijd leren. Hè? Mag je deze mee hebben? Dank u wel. Met het evenement hoop je de squallen en werkjouwers in de toekomst op een soort nieuwe en enthousiaste meewerkers. Al is het voor gewoon leerlingen en gewoon een mooie dag. Nou, ik vind dat heel belangrijk, maar het is wel leuk. Even wat oors als op squallen. Ja, dat wel. Vandaag mag je ook de conclusie trekken, dit is niks voor mij. Techniek is niks voor mij. Maar techniek zit overal, hè, in ieders leven. Dus of je nou een techneut wilt worden of niet. Ieder mens heeft met techniek te maken dagelijks. En dat gaat alleen maar toenemen. En in dat opzicht is het ook goed dat iedereen hier gewoon binnen komt kijken.